Ik zie de leeuw wat die kijkt naar de manen. En ik zie hier, ik kijk naar de maan van een leeuw. Ze willen hele leven nassen onder banen. Van nog steeds te beseffen dat we minder dan een eeuw. De hele habitat rondom en aangepast naar onze norm. Naar onze drang naar luxe levens voor de few is vervormd. Dat we de wind niet meer herkennen omdat we leven in een storm. Waar dat de wijs van korte deur is, maar de kosten enorm. Kost het me op warm, wie dan kan mijn stotse droom personifiëren. Het type superdokter die de wereld kan genezen van de kwaal in ieder plagen. We plagen en we best, en lijkt niet vele geleerd van vorige plagen. Lijkt de best, we loven traditie en gesloten visjes. Overlopen militaire missies, lijkt dat kampen in de zomer. Zin we nood aan intermissie. Een nobele commissie die de nodige revisie staan. Die een smashen open brengt. Maar toen moet ieders gewoon schep maken. Dat dit van aflopen is zo lang verleden dit. Nu zit karma op je giel, dus tracht niet te belazeren. Dit is nu voor al die in het leven doet mijn liefde te benaderen. Te veel staren naar een beeld geeft je blik schade. En het digitale zit nog maar in de beginfase. Quasi niet te stoppen, automatisch krijg je brouw. Want het monster wordt gevoed door onze dagelijkse inname. We zijn aan het komen, maar we weten niet. Kijkers zien nooit van de prijs worden heldhaftig, maar de meeste plooien doet als zij stort. Iedereen gebrood, hoe dit. We zijn aan het komen, maar we weten niet. Kijkers zien nooit van gekust worden heldhaftig. Sommigen gaan plooien tot bewust worden, want dat is er hoogstens wat verbeet niet. Alles zet erin. Vroeger kost je makkelijke vluchtboten zonder dat je hoofdstuk moest maken over rails. Nu sta je geïndexeerd in een register met niet vele woorden. Het is ik dat ik in de media alleen een ezel zorg. Of op mijn boekje te butten, gelijk een bladwisser. Ieder literair dat ik inasem maakt mijn dagrikker. Schriffen is like bijzaak geworden bij de artiesten. Ja, je bent naar school aan en je maakt al een klassieker. Het zijn rare tijden, dat geeft rare resultaten. Dus ik varen met mijn maten door de pin. Transformeren dus ze woorden op de daden. Dus we zijn in staat van waardig, dus in staat van zin en waardigheid te brengen. Dat is essentieel, hij wil suffer in de speel. Kunnen ze manipuleren, nu zodat ze toen dat weten. Niemand zal ik weer technieken die ons midden in de storm brengt. Ik vraag me of dat zo leegte kunt tot vorm zien. Zo zal materie kunnen scheppen met energie. Hoeveel is er wel nog waar van de wetenschapsreligie van tegenwoordig? Het is dogma achter dogma, 6 falsificaties verdwenen. Dat het niet voldoende in het plot past. Het is niet dat ik juist maar pessimistie. Integendeel mag zinnen allemaal gaan, maar vele zaken samen in één geheel. Dus bundel ik het openlijk dat ekste poëzie is. Weet dat iedere consequentie van een doos voor mij is. We zijn aan het komen, maar we weten niet. Kijkers zien nooit van de prijs worden heldhaftig, maar de meeste plooien doet als zij stort. Iedereen gebrood, hoe dit. We zijn aan het komen, maar we weten niet. Kijkers zien nooit van gekust worden heldhaftig. Sommigen gaan plooien tot bewust worden, want dat is er hoogstens wat verbeet niet.